Morning Productions. Ah! Ha! Dot, dot, dot! Ha ha! Ah! Dot, dot, dot! Ha ha! Dot, dot, dot! Ah! Beggy! Ah! Dot, dot, dot! UC, na moet UC spot. Ik is born in the ghetto, but never UC what? Amerikanen zijn stenen, zo fuck I beauty kak. Ik is top op het chat, zo fuck I YouTube kak. Good hope, never played Afrikaanse rap. Zo ready die aan moet zeilen, I don't fuck what cap. Alles zoekt namens wat ik alles op mekaar wil snap. Alles het lijkt is aan die tronk, I can fuck what die zijn. Maar ze het zes is public geld, dus het ons eigen hoort. En ons doen niet voor ons mensen, hij is ons eigen applaus. Ons is moe van universal, wat ons lijkt is zo voort. Klom fucking rappen samen, fucking broek zonder kost. Red bed, geen deals van die kalk man. Maar elke video is bits op die kalk man. Puma deals, is selecten van die kalk man. Ik woon op 4 fucking waddy hoor die kalk man. Wat als hulle die Nissan, zet ze in het niet zoals frik gaan. Lijkt die killer, lijkt die worden aan de gangsta plek man. Ja, dan zullen en de mensen kan ook frik gaan. En Mandela dit fokken voor mijn plek man. Maar nou support ons ANC. Want ons zoek moest hij plekje op die ETV. En hij is maar zo die duivel loop. Als ons eigen nice mensen wat ons uitverkoop. Thuis en ik ga op, moet jou bek hou. Elke dag wordt daar iemand geschiet in die ghetto. Jouw stem wordt net gehoord als iets oorkom in het echo. Als daar hier op jou gezet wordt, moet jou frik hou. Als ik begin te winnen, wil hulle kak praat. Klom ziek varken wat die weken maar wil kak praat. Elke move wat ik maak voor hulle kak wat. Dus King Kong in die jungle, zal ik jou liever jou maken. Ik was arrogant, boy, met een leergan. Dankzij ik gekracht weg, mijn mensen kot diamant. Ik ken die games en die tricks wat jullie speel, man. Als hij van mij wil af, los jouw team, kom alleen, man. Die hele nazi is corrupt, die hele tokoppen wat tuk. Die hele broesen wat verstuk. Van die buttons en die tuk, van die buttons en die tuk. Zal ze jou frik krijgen, spreekt zij als ik stip op een opposite zin, ja. Ping, hulle soek en vraag, al het soos verkoop mekaar. Hou op, dan grippers met signs is een superstar. As net een minute of 5, maar sy super klaar. As ek smoke kry in die game, ek rook het klaar. But die man worry oor die quality. Hy bly op iets saad, but ek fokol in sy quality. Die op die straat, die so face soos reality. Wat kan ek maak, ek is brain nie speciality. Toe ek begin met die rap, het ek gedink is een secret. Dat sy deal soek, moet sy na het is dik rij. Wat fok hy, hou jou deal, ek is top nai. Op een top nai, bring vir hom en ek top pie. Jou kop swaai, toe moet sy sê ek stok kwijt. Stop guy, ek seil op die beat so poppipe. In a good space, bloed die so fit. Was my kal het mense, ek het hulle steek terug. Morning Productions.